Sla je, ja. Gefeliciteerd. Nou, dit maakt niet. Nee. Nee. Iedereen is nu Melanie aan het feliciteren. Ja. Ik zat te wachten. Wie wilde nog een muffin? Ja, lekker. Dankjewel. Ja, die in niet gaat. Nee, hier nog. Rachel, kom op. Ik ben ook zwanger. Moet je morgen weer terugkomen erbij, zag je dat? Zag je die blik? Ik zei het van de week nog tegen van... Nou, ik vond dit toch wel heel erg leuk. Ja. Je hebt het wel eens meegemaakt dat je dit mag vertellen. Nee.